wij Mobile Home Park Venray voor geopend. Proost! Afgelopen vrijdag werd Mobile Home Park Venray officieel geopend. Het park biedt plaats aan 240 arbeidsmigranten. Frank van Gool, CEO van Otto Workforce, is apetrots op de locatie aan de Koningsveer 1 in Oostrum. Ja, we vinden dat we in een hele korte tijd iets heel moois hebben georganiseerd, hebben kunnen bouwen. En we zijn er nog veel trotser op dat we dat ook in samenspraak met omwonenden, klankbordgroep, gemeente Venray, ja, in de 31 weken hebben kunnen realiseren. Ik vind het echt een voorbeeld voor heel Nederland. Nou, we zijn natuurlijk in juni hebben we de eerste gesprekken gehad met de wethouder. In juli werden de ambtenaren erbij gekoppeld. Nou, toen kregen we in augustus de informatieavond. 175 mensen, sceptische mensen, klankbordgroep gevormd, mensen erbij betrokken, suggesties uit de klankbordgroep meegenomen. In september hebben we de vergunning helemaal voorbereid. Oktober de vergunning verleend. Toen snel aan het bouwen, want ja, de mensen woonden heel ver op locaties op de Veluwe of in België die hier allemaal in Venray werkten. Dus dat wilden we zo snel mogelijk een eind aan maken. En nou goed, het was eind december. December was het klaar. En daarna hebben we de infrastructuur nog allemaal netjes gemaakt. Ja, je ziet de grassen. We hebben sneller gebouwd dan het gras kon groeien. Inmiddels zijn bijna alle huisjes gevuld. De Poolse arbeiders Jordan en Kamil hebben hun plek helemaal gevonden. I'm already live here about 2 weeks, so it's a nice place and very comfortable. Everything is quite, yeah, there is quiet. It's awesome. We enjoy it. It's the same as my friend. I've lived here for like 2 weeks already. It's like comfortable and pretty nice here, so I like it. So it's better than other place I've lived for. So yeah. And what kind of work do you do? I work in the warehouse. I'm a rich truck driver. It's a good job. I'm working for Inalfa production zone. We are producing roofs for British cars like Rolls-Royce, Jaguar or Land Rover. So yeah, I like it, and I have pretty close to work, but because I need to go across the road and I am in the work, so it's pretty close from here. De komst van arbeidsmigranten zorgt voor weerstand in de omgeving. Nou, ik kan het zelf ook begrijpen. Er komt iets nieuws. Je hoort een hele hoop negativiteit in de media. Dus ja, mensen worden daar een beetje angstig voor. Nou goed, en door met mensen te praten, vertellen waar je mee bezig bent. En zeggen jongens, maar we gaan hier een heel mooi plan organiseren. We gaan hier hele mooie bungalows, mobile homes neerzetten. Ja, en toen ze dat eenmaal gezien hadden en vertrouwen in kregen, ja, daar was men toch wel heel positief over. Yeah, when you hear some people prejudges that foreign employees are making too hot noise or drinking too much. No, there is nothing like that. There is a very quiet place. You agree? Yeah, I agree because since I've lived here for 2 weeks, it's like quiet and there is no problems with anyone, and we have good contact with our neighbors. So. Yeah, neighbors here are very, very nice, and yeah, we had no problems with anybody here. It's everything going quite easy. Frank van Gool geeft uitleg over het belang van arbeidsmigranten. 20% is vergrijsd. Dat betekent ten opzichte van 1 65-plusser heb je 4 werkenden. Over 15 jaar is dat 33%. Dus dan heb je nog maar 2 werkenden ten opzichte van een vergrijsd of een 65-plusser. Dus de arbeidsmigranten hebben we nodig. Alleen als we slechte woon- en leefomgevingen hebben, dan komt de arbeidsmigrant niet weer. Wij denken natuurlijk wel dat al die arbeidsmigranten naar Nederland willen komen, dat Nederland het paradijs is. Maar dat is niet zo. Ze stoppen veel eerder, ze gaan veel liever naar Duitsland toe. Hij sluit niet uit dat Venray er op termijn nog een park bij krijgt. We hebben natuurlijk in samenwerking de gemeente, gaan wij het beheer doen over Roekenbos. Dat zijn ook 250 plaatsen. En we hebben op dit moment andere gebieden waar we denken dat is urgenter. Dus daar gaan we eerst de focus op richten.